Fijne lijntjes rond de lippen. Waarom? Waar? Hoe? Als er lijntjes ontstaan boven de lippen, worden die ook wel eens barcodes genoemd. Er zijn veel oorzaken van fijne lijntjes rond de mond. Sommigen hiervan zijn: stress of angst die ertoe leidt dat je de lippen salepest. Het vaak likken van de lippen gedurende de dag. Slechte huidverzorging. Gebrek aan vocht. Te weinig vitaminen en mineralen. Gebrek aan antioxidanten. Te veel blootstelling aan de zon, wind of kou zonder voldoende bescherming. De spieren rond de lippen krijgen te weinig beweging. Door een rietje drinken of roken. Slechte circulatie in het gebied. Hoe je lijntjes en rimpels rond de lippen kunt verminderen. Als de eerste tekenen van rimpels beginnen te ontstaan aan de zijkanten van je mond en als ze je uiterlijk beginnen aan te tasten, is het een goed idee om ze aan te pakken met behulp van de volgende tips. Als ze nog niet te zien zijn, kun je toch beter opletten, omdat deze tips ook kunnen voorkomen dat fijne lijntjes en rimpels ontstaan. Ze zijn ook goed als je lijdt aan droge, gebarste lippen. Oefeningen voor de mond. Hoe train je de mond? Maak je geen zorgen, je hoeft er niet voor naar een speciale school. Je kunt deze oefeningen thuis doen, of waar je maar wil. Deze routine zal de spieren rond de lippen versterken en de bloedstroom bevorderen. Open langzaam de mond alsof je O zegt of gaapt. Open dan je mond alsof je de letter A gaat zeggen. Wissel tussen deze twee posities zonder de mond dicht te doen. Je zal een soort spanning voelen als je de lippen beweegt, want ze zijn er niet aan gewend, maar dit is normaal. Als de oorzaak droge lippen is, gebruik dan wat amandelolie op de lippen voordat je begint met deze oefening en je zal het verschil merken. Bewustzijn van je lichaam. Let op de positie van je lippen als je je dagelijkse activiteiten verricht, tijdens je werk, school, thuis, terwijl je tv kijkt, een boek leest, met een vriend praat en vaak zijn we ons er niet van bewust dat we de lippen samen persen, vooral als we kwaad, gespannen of nerveus zijn. Als je merkt dat je vaak je lippen samen perst, ontspan ze dan meteen. Etherische olie. Zoals het bovenstaande voorbeeld met amandelolie, zijn er andere interessante methoden om de lippen gezond en vrij van rimpels te houden. Als je aan het baden bent, zorgt het hete water ervoor dat je poriën open gaan. Gebruik deze tijd om bijvoorbeeld etherische walnootolie toe te passen. Als je niet van plan bent een bad te nemen, kun je een doek bevochtigen met warm water en hiermee masseren rond de mond. Vergeet niet dat dit een zeer gevoelig gebied is en dat je het kan verbranden als het water te heet is. Kies etherische oliën met een hoog gehalte aan vitamine E om het ontstaan van fijne lijntjes en rimpels te bestrijden en te voorkomen. Maskers. Er zijn veel verschillende opties om de huid te voeden en te verzorgen om zo de vorming van fijne lijntjes en rimpels te voorkomen. We zullen hier een paar recepten met je delen. Recept 1. Ingrediënten: een eetlepel honing, een eetlepel yoghurt, een eetlepel suiker. Instructies: meng de drie ingrediënten en verspreid het mengsel rond de lippen met zachte, circulaire bewegingen. Laat het een paar minuten intrekken en spoel het af met warm water. Recept 2. Ingrediënten: 3 eetlepels bijenwas, 5 druppels abrikoosolie, 5 druppels etherische kamferolie. Instructies: meng het goed en breng dit middel aan rond de lippen. Niet alleen zal het helpen de rimpels tegen te gaan, het zal ook droge, gebarsten lippen hydrateren. Crème. Crèmes zijn geweldig voor het hydrateren van de huid en voorkomen van deze lelijke lijmpjes. Een goede methode is het mengen van aloe vera en rozenbottel. Ingrediënten: een stil aloe vera, een handvol rozenbottel, een kop water. Instructies: verwarm het water samen met de rozenbottel. Haal de gel uit de aloe vera stil. Laat het rozenbottelwater afkoelen en zeef het. Voeg een beetje toe aan de aloe vera gel en breng het aan op de lippen. Gebruik deze crème niet te vaak, want het kan het tegenovergestelde resultaat hebben. Voeding. Een goed voedingspatroon is essentieel voor een mooie huid, of het nu rond de mond is of ergens anders op het lichaam. Sappen en verse salades zijn erg goed voor je gezondheid, van binnen en van buiten.
Neem deze voedingsmiddelen op in dieet voor een gezonde, mooie huid: avocado, alfalfa, kesam, wortels, broccoli, citroen, guave, tomaten. Ze zijn een grote bron aan vitamine E, antioxidanten, vitamine C en enzymen die noodzakelijk zijn voor zachtere, jonger uitziende huid.